Dit is de winkel die je winnen kan als je een goed ondernemingsplan inlevert voor een zaak op de Gediek. Dat wordt dan beoordeeld door een zaakkundige jury. Want de Gediek had, liek als orenplakken, te krijgen maar leegstonden. Het is net heel slim, maar we willen het net heel slim willen litten. De deelnemers maken een plan om 2 jaar lang een zaak draaiende te houden. En de winnaar hoeft een jaar lang geen huur te betalen. Daarna wordt er gewoon huur betalen voor de kantenmeters. De ondersteuning is in eerste instantie voor de opzet en de opstart. Maar daarna zijn natuurlijk altijd mensen beschikbaar die daar nog helpen willen. Er zou wel een groep vrijwilligers, maar de naam Boost Gorredijk, voorkomen dat het centrum van de Gediek vertut is. Er is niks minder als er een dorp inkomt. Wat leegstand is, dat is dan nog derde. Maar als het er net uitschot, is dat natuurlijk vreselijk vervelend. Dat is een neerwaartse spiraal. Ja, dat kun je voorstellen. En dat willen we niet. Er binnen meer pannen die samen bestemming krijgen kunnen. Het gaat om het hele centrum van de Gediek en daar heb ik bij dat het er fleuriger uitkomt te zien. Beplanting bij de BM, grote blombakken. We zijn bezig met een van de stegen, die nou heel donker en triest is. Die gaan we helemaal wietsauzen en betrekken bij het centrum. Beplanting erin en mooie oude foto's van Gediek. Een meer skippelijke aanpak van probleempannen in het centrum stimuleert Elsnien om de handen uit de mouwen te steken. En dat is de bedoeling. Het gaat net voor niks Boost Gorredijk, want die boost wordt wel wat oorgenomen door meerdere mensen. En we krijgen nou zelf dat men zegt van, kijk ik wat voor hem dan, het hoeft ik net altijd deelt. Vrijwilligers melden zich om. Helemaal wat reacties? Ja, we hebben wel heel veel reacties in de vorm van dat mensen het een prachtig idee vinden. Dat ze er heel vaak over nagedacht hebben om zelf wat te beginnen, maar dat ze het net echt aan waren. En nu is de vraag, zet dit mensen genoeg aan om wel die stap te nemen? Inschrijven voor de wedstrijd kan op 15 november.